En dan is morgen een hele belangrijke dag voor toprestauranthouders en chefkoks. Want rond het middaguur wordt de Michelin-gids 2020 gepresenteerd. Komen er sterrenrestaurants in Limburg bij? Gaat het niveau omhoog of loopt het terug? Jo Korteraad maakte een rondje langs de keukens van een aantal Limburgse kanshebbers. Spanning is er altijd. We hebben het natuurlijk al een keer meegemaakt. We hebben er een heel goed gevoel bij. We hebben toch een aantal controles gehad. Michelin is zeker belangrijk, maar je kookt zoals je kookt. En als iemand een verklaring heeft waarom we hem niet hebben, mag hij hem geven. Natuurlijk ben je er wel stiekem mee bezig dat je daar je bezetting op aanpast. Het is een wat mysterieus instituut dan. Ja, en dat ziet hun misschien ook wel. De eerste gast die door onze voordeur kwam zonder dat wij het wisten was de hoofdinspecteur. We hebben toch een aantal controles gehad tot nu toe. Zeker 3 tot 4 wat we zelf weten. En het enige wat hij toen tegen ons zei was, u weet dat u goed kan koken, ga er lekker mee door, dan komt alles goed. En meer dan dat zei hij niet. Ja, we zullen zien. Ik denk dat het allerbelangrijkste wat wij willen eigenlijk is dat we koken voor onze gasten en dat we tevreden gasten hebben. En als Michelin dan vindt dat dat een ster waard is, dan is het natuurlijk hartstikke mooi. We hebben jaren gehad dat als bekend werd gemaakt, Atelier heeft Wegenster, dat ik zelf een week lang met mijn ziel onder de arm liep en dacht van verdorie, waarom dan niet? We doen zo steeds ons best. Maar ik denk, je moet het ook niet willen forceren, want dan gebeurt het net niet. We zijn er deze keer wel klaar voor, vergeleken met in Heerlen. Toen waren we er onvoorbereid en onverwachts. En hier hebben we wel een hele andere werkmethodiek toegepast en we zijn er eigenlijk wel klaar voor. Ja, en een vogelvlucht langs de kanshebbers voor Limburg. Jo Korteraad inmiddels in de studio. Jo, welkom. Heel even voor de administratie. Dat waren de heren van Marees Weert, Damians Roermond, Rentree Maastricht, Beluga Maastricht en Atelier Gulpen. Morgen belangrijke dag. Jij gaat er naartoe. Wat denk je, gaat Limburg het goed doen? Nou ja, vorig jaar deden we het helemaal niet goed. Althans, toen verloren we een aantal sterren. Dus ik denk niet dat het verder omlaag gaat. En ik ben toch wel licht optimistisch dat we er wel wat gaan bijkrijgen. En ik denk ook wel dat bij die 5 restaurants die ik nu bezocht heb, dat daar wel 1 of meerdere winnaars bij zouden kunnen zitten. Ja, want hoe staan we ervoor? Hè? Er zijn in Limburg 2 restaurants met 2 sterren. Ja. En 6, als ik me niet vergis, met 1 ster. Nou, nog iets meer uit, maar dan moet ik ze even gaan tellen. Dus wiskunde was vroeger nooit mijn sterkste. Maar is het in ieder geval wel zo ten opzichte van andere provincies in Limburg dat wij fijnproevers het goed doen? Of in Nederland? Laten we zo zeggen, de gastronomie is in Nederland binnengekomen met de Maas, zal ik maar zeggen, vanuit België en Frankrijk. En toen ze in Holland nog echte soep aten, toen hadden wij hier al een paar hele goede restaurants. Dus hier is het wel begonnen, aangestoken door België en Frankrijk. Maar inmiddels heeft zich dat echt wel verspreid door heel het land. En er is nog eens een tijd geweest dat er in Maastricht meer sterrenrestaurants waren dan in Amsterdam. Nou, dat is al lang niet meer. Maar dat heeft ook te maken met Amsterdam. Dat is gewoon ook veel groter en een veel grotere markt. Maar ik denk dus wel dat er nu toch een aantal jonge chefs bij zijn die ook gevolgd zijn door Michelin. En ja, dan denk ik wel dat daar bij een aantal van deze knapen een niveau zit dat ik denk van nou, mijn idee is dat wel sterwaardig. Maar ze zullen niet alle 5 in de prijzen vallen, dat geloof ik ook wel niet. Ja, want je zei het al, je schreef vorig jaar in je magazine ook van, een klap voor Limburg. Ja. Maar er zit dus wel genoeg talent om het weer goed te maken tussen haakjes. Ja, dat denk ik wel. Kijk, je hebt natuurlijk maar dat is niet alleen in de gastronomie, maar ook in andere vakken, dat jongelui ook wel de neiging hebben van, oh ja, god, het is wel leuk in Limburg en misschien kom ik later nog terug. Maar weet je, ik ga eens gezellig een aantal jaren naar Amsterdam, of weet ik, dat lokt toch ook wel natuurlijk. Dus er zijn een aantal goede Limburgse chefs die bijvoorbeeld in Amsterdam koken en daar met sterren koken. Dus niet iedereen blijft hier zoals dat vroeger was.
Maar het is niet zo dat we nu een leegloop hebben en dat we dadelijk de sterrentent nog maar op één hand kunnen tellen. Het is niet zoals het voetbal in Limburg, zeg maar. Nee. Ik denk dat het op dat gebied wel wat beter gaat. En nogmaals, ik verwacht wel dat er nu dit jaar eerder een stijging dan een daling zal komen. Ja, bijzonder was vorig jaar Sabero en Roermond. Die gingen van 0 sterren in 1 keer naar 2 sterren. Dat komt niet vaak voor. Nee, maar dat was natuurlijk wel omdat Nico Borias die had tevoren in zijn vorige restaurant had hij ook al 2 sterren. Dus Michelin wist wel welk vlees dat ze in de Kuip hadden. En toen zijn ze snel nadat hij geopend is in Roermond, zijn ze een aantal keer gaan proeven, want dat doen ze natuurlijk wel. En toen vonden ze dat hij nog altijd minstens dat niveau had van wat hij toen had. Toen waren het 2 sterren, dus dan nu ook. Ja, maar je noemt wel opvallend vaak de stad Roermond. Ja. En dat is wel veranderd. Hè? Is het niet zo langzaam dat Roermond richting Maastricht schuift qua niveau? Ja, en doet dat pijn in Maastricht misschien wel? Ja, wie weet. Misschien voor de rechtgeaarde Maastrichtenaar wel. Maar goed, ik bekijk het meer vanuit heel Limburg, zeg maar. Maar je ziet inderdaad wel, vroeger was Maastricht absoluut de culinaire hoofdstad van Limburg. Dat is het in wezen nog wel. Tenminste, zeker als je kijkt ook naar het aantal restaurants en ook de diverse soorten restaurants en trendy zaken, et cetera. Maar het is toch wel opvallend dat Roermond ontwikkelt zich economisch goed en met het outlet, dat noemen we allemaal op. Dus die markt is ook interessant. En je hebt dan nu Sabero in 1 keer 2 sterren. Je hebt One met 1 ster. Vlakbij Roermond heb je nog Da Vinci met 1 ster. En Damians in het arresthuis. Die Jeroen van Ganzenwinkel, die heeft ook in een aantal topzaken gewerkt. Dus laten we zeggen, aan zich is dat dan zeker ook een kanshebber. En in Maastricht zijn de afgelopen jaren wel wat sterren verdwenen. Door allerlei oorzaken. Ook de Ban Safran vorig jaar. Château Neerkamp, wat heel schokkend was. Dus ik hoop dat die ook de komende jaren dat zich weer kunnen terugvechten. Maar in ieder geval, en je krijgt nu dat een zaak als Beluga, die 2 sterren zijn in principe nu weg. Want de sterren zijn van de chef, niet van het restaurant. Ja. Dus chef van Wolde is daar weg, dus 2 sterren weg. En dan kan het zijn dat de nieuwe chef, ook al had Michelin maar een paar maanden de tijd om te keuren, te inspecteren. Maar dan kan het dus zijn dat hij mogelijk 1 ster zou kunnen krijgen. Dus dat wordt 0 of 1. Maar hij zal niet in 1 keer naar 2 gaan zoals Sabero, want hij heeft nooit 2 sterren gehad van tevoren ook niet. Dus, Okay. Maar dus dat wordt een wedstrijdje Maastricht-Roermond.